2015 is het minste jaar voor de skriers in de Aroen het zien hier. Dat zeggen onderzoekers van de Rijksuniversiteit Grains. Oorzaak zou de moezenpleeg van verliezen hier wezen. Daardoor zijn er meer predatoren in het veld die het ook verzoen hebben op de skriers. Iserhusterveen had daar rond de nacht brandwest in een squadre met hee. Het vuur ontstiert toch heebroei. De brandwacht had het hee uit elkaar hellen om het vuur blussen te kennen. Daarna is alles uit de squadre hellen. Het gebouwtje stier achter een wenhoes, dat rekken net scancheren. Het aantal Friezen dat een eigen bedrijf begint is dit hier lietser worden. Dat toch blikken uit het onderzoek van de ING. Door de onlookende economie krijgen mensen weer makkelijker een vast contract en is er dus minder noodzaak om als ZZP'er aan de slag te gaan. Cambuur is de competitie juist begonnen met een leek spultje in PEC Zwolle. Cambuur kwam in de eerste helft met 2-0 achter, maar de Leeuwters makken dat in het tweede pad van de wedstrijd weer goed. Erik Bakker scoorde in de 70ste minuut voor Cambuur. Sjoerd Overgoor maakte daarna de 2-2. Jong bleef het lang warm, maar het wordt ik bewolken. Vannacht tongerbuien met kans op hagel en zwieren windstieten. Hier eerst nog een bui, daarna op een flink wat zinnen en 24 tot 27 graden.